Zoals je kunt zien ben ik vandaag in National Park van Kawita. Dit is tevens mijn laatste National Park of gebied wat ik ga bezoeken in Costa Rica aan de Caribische kust. Dus ik ben vooral aan de Caribische kust gebleven. En dit is de laatste locatie waar ik nog 2 dagen ga zoeken. Dus laten we eens kijken wat we kunnen vinden. Gelijk bij binnenkomst word ik al begroet door de eerste apen. Het zijn er een aantal en ze zitten niet hoog in de boom. Hier boven mij in de boom zitten de howler monkeys. Howler monkeys of brulapen staan erom bekend om hun geluid. En het zijn vrij kleine apen met een beetje bruin-zwarte kleur. Maar ze kunnen een enorm kabaal maken wat je echt voor kilometers ver kan horen. En het staat erom bekend dat ze hier in het National Park gevoerd worden door de mensen. Daardoor zullen ze nooit ver van de paden afgaan, omdat ze bij de paden natuurlijk gewoon makkelijk eten kunnen krijgen. Ook Kawita is een national park wat aan het strand eindigt. Zoals je kunt zien is hier ook de grens, net als bij Tortuguero, zeer kort. Een heel kort strand en dan gelijk al de jungle. En wat je ook hebt zijn deze uitmondingen, waar dus brak water in zit, zoet en zout gemengd. En zo krijg je een perfecte leefomgeving voor veel soorten. Dus je hebt heel veel diversiteit aan de soorten die je hier kunt vinden. En zo hebben we al wat apen aan de kust gevonden. En het schijnt hier ook vol te zitten met slangen en hagedissen. In dit prachtige gebied volg je een pad wat voornamelijk langs het strand gaat. Nog wel in de jungle, maar je blijft altijd dicht langs de kust. Je gaat er niet diep in. Maar dat maakt op zich niet heel veel uit, want daar kun je al de meeste dieren vinden. Dus we gaan weer even verder. Dicht bij de kust kun je natuurlijk kreeften en krabben vinden. Maar het mooie is dat hier in de jungle ze nog ver van de kust voorkomen. Amaifa's zijn een van de meest voorkomende hagedissen in Costa Rica. En ook hier vind je ze echt in grote aantallen. Maar deze is iets anders als degene die we als eerste hadden gevonden. En dit is de Amaifa met 4 lijnen, oftewel gewoon de 4-lijnige Amaifa. En je ziet ze hier op de bodem overal zoeken naar kleine insectjes om te eten. En als het regent zijn ze weg en als de zon schijnt komen ze weer met z'n allen tevoorschijn. Dit soort plekken met deze scheerwortels, die als een soort scheerlijn zo over de grond gaan, zijn ideale plekken voor slangen om zich te verstoppen en om te wachten tot er een prooi voorbij komt en hem dan niet vermoedend grijpen. Dus ik ga even kijken of ik hier slangen kan vinden. Ik hoop misschien op een eyelash pit viper, maar dat gaan we zien. Geen slangen gevonden, maar wel weer een andere leuke nieuwe vondst. We kennen al de boomklimmende kikkers van Costa Rica. Maar wat we hier hebben is een boomklimmende pad. De boomklimmende pad kan je herkennen aan dat hij de gifklieren heeft. Net als elke andere pad. Ze zijn niet heel groot. En hij heeft vrij puntige vratten heeft hij. Dus vandaar dat het een pad is. En dit is dan ook echt een boomklimmer. En hij komt voor in de kleuren groen en bruin, of daartussen natuurlijk. En zoals je ziet zit hij nu al in de boom, dus dat is de plek waar je hem kunt vinden. En hij is op redelijke grootte. Oh, daar ging hij. Ook vind je hier overal op de bodem deze hermietkreeft. Ze komen in verschillende grootte voor. En het zijn echte alleseters. Eigenlijk ruimen ze vooral de bodem van de jungle op. Want ze eten vooral planten en dode dierenresten.
En zo blijft de bodem dus schoon. Ver op zee zie ik een fregatvogel. Een fregatvogel in duikvlucht behoort tot de snelste vogels ter wereld. Dit is nou het vrouwtje van de geelkopgekko. En deze gekko krijgt dus een naam vanwege de mannetjes, aangezien die een knalgele of zelfs een rode kop hebben. Verder zijn de mannetjes wat blauwig van kleur, blauwgrijzig. En de vrouwtjes die hebben echt een perfecte camouflage. Dus die zijn bruin met stippen. En ze worden niet veel groter als dat ze nu zijn, als dat deze is. En misschien kunnen we nog even een mannetje vinden. Gekko's zijn razendsnel. En kunnen ook zeer goed tussen spleten kruipen om te ontsnappen. Dus ze zijn vrij moeilijk te vangen. En deze laten we weer gaan. Het vrouwtje van deze gekko is misschien snel te verwarren met andere gekko's. Alleen is er vaak altijd een mannetje in de buurt. En ook hier was een mannetje. Alleen deze kon ik niet bereiken omdat hij zo snel was en tussen de spleet wegkroop. Het valt mij op dat in Coita je ook verschillende leefomgevingen hebt. Hier zijn vooral veel palmbomen, veel zand en het is open. En net een stukje terug was het veel natter, veel bladeren en ook veel meer begroeid. En we gaan maar eens kijken wat we nu kunnen vinden. En van het zand maken deze grote blauwe krabben optimaal gebruik. Ze bouwen hier een holletje in om zo goed te kunnen ontsnappen aan roofdieren. Zodra ze er een zien, vluchten ze een holletje in en zo voorkomen ze dat ze opgegeten worden. Hier was ik nou op zoek naar in Coita. Het is een eyelash pit viper. Oftewel een wimpergroefkopadder. En dat kan je zien aan de puntjes boven het oog. Hij wordt hier door de lokale bevolking oropel genoemd. En dat betekent goudkleurige. Maar ze kunnen in veel kleurvarianten voorkomen. Zeer gecamoufleerd groen, soms een beetje rood. En soms zijn ze dus knalgeel. Deze heeft mooie witte vlekken. Het kan ook zijn dat hij helemaal egaalgeel is, dus zeer veel kleurvarianten. Deze slang is zeer giftig, dus ik moet er natuurlijk mee oppassen. Maar ik liep langs en deze was niet te missen op deze plek, want hij viel zo op. Ondanks dat deze adder de kleinste is in Costa Rica en die mooie kleuren, is deze zeer giftig. Hij bevat hemotoxines en die tasten je bloed aan, wat uiterst gevaarlijk is. Dit is natuurlijk gewoon echt een schitterende slang. Mooie kleuren. Hij wordt ongeveer deze lengte, misschien iets groter. Ik denk zelf dat het een vrouwtje is, want die zijn wat robuuster, dus wat forser, wat dikker. En echt typisch voor de adder is natuurlijk dat ze die brede kop hebben in verhouding met hun nek. En het zijn goede jagers, goed gecamoufleerd. Ik ga even kijken of ik hem een beetje kan positioneren, dat we hem iets beter kunnen bekijken. Dat doen we rustig met een stokje. Nadat ik haar verlegd had, ging ze rustig op pad. Ze steekt de tong constant uit om af te tasten wat er om haar heen gebeurt. Met de tong ruikt ze wat er dus in de omgeving is. Ook heeft ze pitjes in haar kop zitten, waarmee ze warmte kan aanvoelen en dus zo kan zien wie of wat er in de buurt is. Uiteindelijk heeft ze er genoeg van en begint ze de boom in te klimmen. Het is een afgebroken palmblad die eigenlijk vrij glad is. Maar je kunt zien dat ze eerst de helft van haar voorlichaam uitstrekt, zich vastklemt
zo weer het achterste deel naar zich toe trekt en die uiteindelijk ook weer vastzet, om dan weer het proces te herhalen dat ze de bovenlichaam weer uit kan steken. En zo klimt ze de boom in. Ik begin weer wat meer in de begroeiing te komen, waarbij ik dan ook weer de apen tegenkom. Dit zijn weer de brulapen. De brulapen zijn volop aan het eten. Ook zie ik tussen de brulapen een aantal moeders die hun jong op hun rug dragen. Dit doen ze totdat het jong groot genoeg is om zelf door de bomen te kunnen klauteren. Het is keihard begonnen met regenen. En als het eenmaal regent in het regenwoud, dan komt alles tot leven. Moet je maar even luisteren. Hierboven zit een groep brulapen. Ze zijn nu even stil. Maar ze maken af en toe een kabaal. En zo zie je maar, in Costa Rica kan het weer van het ene uiterste omslaan in het andere uiterste. We hebben hier onze tweede eyelash pitviper. Deze is een stukje kleiner dan die ander, dus ik denk dat dit een mannetje is. Deze is ook wat smaller. Wel weer de gele kleur. En zit helemaal met zijn staart rondom het blad gevouwen. En ook dit is dus de eyelash viper met die wimpers. En ik hoop dat we hem ook nog in een andere kleur gaan vinden. Wat meer gecamoufleerd. Maar deze kleur werkt waarschijnlijk ook uitstekend. Want je komt ze vaak tegen in het geel. Dus ze zullen waarschijnlijk aangezien worden als een bloem. En dan toch nog een goede camouflage terwijl ze zo erg opvallen eigenlijk. Ook hier vinden we een brown fine snake in de boom. Het slanke lichaam valt nauwelijks op tussen de takjes. Maar ook deze zit verscholen voor de regen. Het houdt helaas niet op met regen. Dus bij deze hou ik het voor gezien. Want morgen moet ik ook nog inpakken. Het is weer tijd om terug naar Nederland te gaan. Alles is ingepakt. Dus dat wordt mijn ritje. En bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.